Ik ben Marion, organisator en zakelijk leider van het festival Via Musica. Dit jaar hebben wij dankzij de regeling Versterken en Vernieuwen van de provincie Flevoland een droomproject kunnen verwezenlijken. De kick-off is eigenlijk de start van ons festival. Dat hebben we gevierd met een heel groot project waarbij 150 muzici, amateurs en professionals naast elkaar en met elkaar vooral aan het musiceren waren. We hadden een heel mooi stuk, The Planets. Ik ben Anneke, ik heb meegedaan in The Planets. En ik heb geen spijt dat ik het heb gedaan, want het was het hoogtepunt van het jaar. Zullen we even een stukje van Neptunus doen? Een van onze doelen is echt de verbinding leggen met elkaar. En niet zozeer van, nou ja, amateurs, kom maar meespelen, het maakt niet uit. Maar we willen juist een kwaliteitsimpuls. Wat ik ook heel mooi vond, is die professionals hebben niet gedacht van, met jou wil ik niet spelen. Maar ja, ik heb me heel erg aan hem op kunnen trekken. Dus het heeft mij heel veel gebracht, ook in mijn groei als muzikant. Hier moet het dus graag gebeuren. Ik denk dat dit zal het midden zijn. Ja, ik weet niet wat ze met licht kunnen, of wordt wel echt hartstikke vol. Ja, ja. Nou, super. Nou, lijkt me leuk. Je hebt mensen uit Flevoland, die nou, Noordoostpolder en Almere bijvoorbeeld, die elkaar ontmoeten. Dat geeft een inspiratie en dat moet het zijn. In het begin was iedereen onwennig omdat je elkaar niet kende. En na het project dan val je elkaar in de armen, bij wijze van spreken. Dus dat is heel mooi. En het werken met een dirigent was echt heel leuk. Een geweldige dirigent. Ja, ik vond het zo inspirerend. Als je echt een heel goed idee hebt en je bent aan het worstelen van hoe krijg ik dat nou voor elkaar, verdiep je toch eens een keer in die regeling. Want wie weet is het ook iets voor jou of voor jouw organisatie. En kun je er echt iets mee doen?